Zany boss, suicide door, brand new bag. College girls, give me nigga head in my raps. Rockstar life, so much money, I'll make you laugh. Hey, the bitch they hate, and you can't miss what you never had. Hey, hey. Ik ben Moka. Oh, je slaat op de microfoon. Ik ben Moka. Ik ben 19 jaar oud. En ik heb kort geleden een Nissan Silvia gekocht. JDM staat voor Japanese Domestic Market en houdt in alles op de Japanse markt. Tegenwoordig, in de meeste vormen van media, houdt het in Japanse auto's. Het werd steeds meer zichtbaar in media. En daarvoor kan ik alleen maar zeggen, de hype is veel groter geworden. En iedereen wou er eentje hebben. Maar ze hadden ook zelf de droom leven. De JDM Dream. Wij begonnen met de Fast and Furious. Er zijn een aantal iconische auto's van. En dat deed gewoon wel aan mij. Ik sprak met iemand en die had ook een bekende Japanse auto geïmporteerd heel erg lang geleden. Een Mazda RX-7. En die had het gedaan op de Engelse versie van Marktplaats. Op die manier heb ik ook gezocht naar mijn auto. Degene die ik wil hebben. Een Nissan Silvia. En ik vond er uiteindelijk eentje in Engeland. En die wil ik gewoon hebben. Omdat ik wist dat de prijzen alleen maar duurder zouden worden van de auto, besloot ik om hem te kopen, wanneer het kon. Ik moest helemaal naar Engeland toe vliegen. Oorspronkelijk was het idee om met de auto te gaan. Maar het bleek toch zo te zijn. Met een vliegtuig is het net wat eenvoudiger. Zodra we daar aangekomen waren, was gewoon even de auto bekijken. En dat was gelijk gewoon degene die we hebben. Gelijk een match. Dat was voor mij echt alsof een droom gewoon waar kwam. Oorspronkelijk was het plan om 2 dagen in Engeland te zijn. Eentje om de auto te kopen. Eentje dezelfde avond overnachten. En de dag daarna meteen weer terug naar huis toe. Uiteindelijk was het wel best lastig gegaan. Want banken houden niet van grote bedragen natuurlijk. Het overmaken van een vreemde valuta is net al moeilijker. Helemaal als je dat door een derde partij doet. En de derde partij, dat was Wise. En dan moesten we 2-3 dagen langer blijven. Ik had het geld nog niet in mijn Wise-account. Dus was het eventjes moeilijk, want mijn eigen bankaccount was geblokt. Dus moest mijn vader het overmaken. Oorspronkelijk was hij nog niet bereid om de auto te geven toen het eerste gedeelte over werd gemaakt naar hem toe. En pas nadat de eerste 10.000 pond binnenkwam, was hij meer van oké, ik kan het geloven. Hij wil nog zien dat de rest van het geld over werd gemaakt natuurlijk. Hadden we recht voor het oog gedaan de volgende dag toen het geld binnenkwam bij mij. En toen was hij van, weet je wat, we nemen de auto alvast en je mag terug naar huis toe met de auto. Op de locatie waar de auto was hij niet meer zo zeker ervan. En wou hij het oorspronkelijk niet op weggeven. Huh? Why that? I just get worried. You see, I don't let the car go to tomorrow. Yeah, come back tomorrow. Yeah. I can't. Yeah. I have to. We really have to book get a new home. hotel, and I don't have that money. If we don't get the car, 2 people are stranded in a foreign country, miss work contracts. I'll stay in the car, don't worry. The only thing holding up us getting back and you getting the money is you. This is unacceptable. I still have 60 This is days left. literally unacceptable. This is ridiculous. He's refusing to turn over the goods as his end of the transaction. Like, we could literally get the authorities involved if he keeps fucking around like this. I hate Liverpool. He could just run away with the money. I just hope he just comes back. Het was een beetje moeilijk, maar met genoeg overtuiging was het gelukt om uiteindelijk de auto mee te krijgen. I know. Okay, what are your thoughts right now? I'm happy as It was a bit of effort, but It's a ton of effort. Fuck. We hadden nog een aantal foto's gemaakt van tevoren, voordat we helemaal terug waren. En toen ik thuis aankwam, had hij hem gewoon buiten geparkeerd voor het huis.
Het voelt niet echt. Het voelt nog steeds nep, weet je wel. Het voelt echt. Ja, hoe kan ik het beschrijven? Zoveel moeite voor de JDM Dream. Ja, als je van houdt, dan moet je het ervoor over hebben. In Nederland mag een auto met buitenlandse platen over het algemeen niet over de weg heen of op de weg. Op dat moment moet je dan bij de Belastingdienst iets aanvragen, zodat ik daarna Nederlandse platen mag aanvragen en dat ik gewoon met wegenbelasting mag rijden. Want er zitten heel veel regeltjes bij en heel veel moeite, inclusief BPM. Dus dat ik dat doen bij een bedrijf in Almere, FDT Sportscars. Wat een dikke auto's. Ja, nee, ik dacht van, dit gaat de laatste dag zijn dat ik ermee kan rijden voor een maandje ongeveer. Hierna krijgt hij een kenteken en dan krijg ik hem terug. Dus ik denk eigenlijk niet echt veel over. Nee, wat moeite waard was, dat wel. Je laat het gewoon Er komen gebeuren. gewoon, ja, precies, er komen gewoon veel betere dingen en grotere dingen aan. Dat. De JDM-cultuur staat er echt voor dat geen enkele auto zoals origineel blijft. Ik heb inderdaad tuningplannen om de auto eigenlijk helemaal eigen te maken, een stuk sneller te maken en eigenlijk gewoon een showcar ervan te maken. Als je daar naar kijkt, dan wil ik gewoon dat je denkt van wauw, daar zit serieus tijd in. En de auto is voor mij eigenlijk een mijlpaal als het ware. Maar dat ik deze auto heb kunnen kopen, laat zien dat ik met heel veel moeite gewoon iets kan bereiken wat ik wil bereiken. Dat de moeite die erin zit gewoon waard is. En dat je eigenlijk gewoon een passie gewoon werk kan maken. Dit zijn de laatste jaren waarvan je echt nog van de JDM-cultuur kan zeggen dat je nog erin wilt gaan en ook nog wat wilt gaan doen. En voor de meeste mensen is het eigenlijk al te laat. Dus ik denk dat het nu richting het einde komt. Ik vind het zelf niet leuk om te zien, aangezien het altijd eigenlijk echt een passiecultuur was. En nu wordt het steeds meer gewoon een geldcultuur. Vergeet het, dan zou je het alleen kunnen bedenken. Ik vind het echt jammer. Ik hoop dat ik over een aantal jaar dat ik mijn auto volledig uitgebouwd heb. Dat ik alles eraan gedaan heb wat ik wil doen. En dat ik kan beginnen met een nieuw project. Op Instagram ben ik van plan om meer te plaatsen. Mocha.Sylvia heet ik daar. En waarschijnlijk komt er meer van mij op het internet terug te vinden. Misschien meer interviews, misschien meer documentaires. Wie weet. Hartstikke bedankt. He's checking the art too. Yeah, for sure. Absolutely. 8 grand? It's double. Double. Yeah.